Hallo. Goedemorgen. Ik wil alleen maar zwemmen. Dat kan. 24 alsjeblieft. Dank u wel. Vijf. En dat is 10. Dank u wel. Alsjeblieft. Dag. En veel plezier. Merwestein in Nieuwegein. En hier gaan we vaak zwemmen. Altijd met de kinderen. Maar in je eentje is er niet zoveel aan? Nou, dit is zo druk is het altijd. Ik vind alleen zwemmen in de zee vind ik heel leuk. Hoezo? Omdat je dan veel meer alleen bent. En vooral de stilte van onder water zwemmen. Ik kan echt goed onder water zwemmen, al zeg ik het zelf. En ik kan dus heel lang onder water blijven. En dan hoor je niks en je bent gewichtloos, dus je zweeft, je vliegt, als het ware. Het is ook veel gevaarlijker, een soort veel meer avontuur. Zwemmen in zwembad is iets gecontroleerd. Ja, bijzonder gecontroleerd natuurlijk. Maar dat is ook wel weer leuk natuurlijk, omdat het allemaal zo gecultiveerd is en bedacht door mensen. Dit is dan een buitenbad, maar vooral binnen is het als kind vond ik het al claustrofobisch en vreemd. Van de geur en het geluid, de echo's. Hey, ik heb geen probleem. Ik heb alles gefixt. Ik wou nog iets zeggen, maar ik weet niet meer. Dan was het zeker niks. De dag is nog jong. Ze trilt in de zon. Ik tel de echo's in het trappenhuis. Ik hoor iemand zingen. Hey, ik wil alleen maar zwemmen. Hey! Hey! Zoiets heel vaag en dat neem ik op. En als je er dan naar luistert, naar die mummelversie, dan je luistert heel goed, dan lijkt het net alsof je echt woorden zingt. En dan, als je dat dan opschrijft, dan heb je al een begin. Ik was echt van plan om een heel vrolijk, zonnig liedje te maken over de stad en over de zomer en iedereen is op vakantie, dus je bent een beetje alleen, al je vrienden zijn weg en het is heel heet en je zit maar een beetje dat. Ik schreef het in die zomer dat in Parijs de buitenwijk in de fik stonden, dat alle auto's in de brand werden gezet. En dat is ook de stad die hij beschrijft, de stad tikt als een bom, dus er is een constante dreiging in het liedje. Dus de zon schijnt wel, maar het is. Er staat iets op exploderen. Het heeft een zorgeloos begin, maar gaandeweg slaat de stemming om. Het wordt steeds duidelijker waarvoor hij eigenlijk op de vlucht is. En in het water kun je dan aan alles onttrekken, ben je vrij. Ja, dat is waarschijnlijk zijn vlucht. Hey, de stad houdt zich door. Ze tikt als een bom. En als je omkijkt, zie je net nog iets wat niemand had gezien. De stad kleedt zich uit. Ze zuipt als een bruid. Ik hoor haar zingen. Halleluja, halleluja, zingt ze. Hey, ik wil niet weten wat de dokter dacht. Of wat je doet als het zo door blijft gaan. Ik wil niet weten wat dat geintje nou uiteindelijk nog heeft opgebracht. Ik wil alleen maar zwemmen. Hey! Hey! Hij wil eigenlijk niks. Dat vind ik de mooiste. Dat vind ik het echt mooiste. Het is de situatie van een kind. Een kind wil niks. Heeft geen ambities, heeft geen plannen. Wel vage dromen of vage verwachtingen van hoe het later zal worden. Maar helemaal niet concreet.
denk dat het zeer heilzaam en goed is voor de mens om zich, te onthechten en zich langdurig te vervelen. Ja. Wat je dan na gaat denken? Nee, juist niet. Dat moet je dan niet doen. Kan ik ook niet hoor. Maar... Je zou jezelf dus graag willen vervelen? Als je jarenlang niks meer doet, dan lukt het op een gegeven moment wel. Ja. Ja. Maar dat lijkt me ook wel saai. Je moet het niet echt, je moet er wel naar verlangen, maar je moet het niet echt zijn. Dan is het gras weer aan de andere kant weer groener. Hey, ik heb geen probleem. En ik vind niemand raar. Alleen maar zien hoe je de trap oploopt. Ik zit simpel in elkaar. Een man in de straat zegt, het is nooit te laat. Ik ben wel geen soldaat, maar ik weet hoe je mijn trekker overhaalt. Hey. Hey! Een goed liedje heeft 2 of 3 momenten, of soms 1, of misschien iets meer, waar alles omheen is gebouwd. En elke keer 3 minuten, het duurt 3-4 minuten, en elke keer verlang je weer naar dat moment. Het kan van alles zijn, een gitaarlik of een strijkers die iets doen, of een drumfill, of natuurlijk de tekst. Wat is wat jou betreft het hart van Ik wil alleen maar zwemmen? Dat zijn de echo's in het traphuis en wat je zegt als iemand weg wil gaan. Want dan, dat is het enige moment waarin hij een relatie tot de rest van de wereld heeft. Het is heel vluchtig en heel even, maar dat is wel het anker van het liedje eigenlijk. Dit nummer heeft niet echt een onderwerp en dat hebben eigenlijk geen enkele van mijn liedjes. Hey, ik kan niet vechten en ik wil het niet. Niks te eten, ik heb geen antwoord klaar. Ik heb ook geen plannen verder. Hey, je wou mijn auto lenen, hou hem maar. In zwembaden en in trams en wachtkamers van dokters, vaak ook hele goede. Dan zeggen mensen heel erg van die platitudes die je hele dag hoort, die iedereen hele dag zegt. En daar zit toch heel veel muziek in. Ik zou niet weten wat het geintje nou uiteindelijk nog heeft opgebracht. Dat is echt zo'n... mannen zijn altijd met zaakjes bezig, weet je wel. Auto's kopen of motorblokken verhandelen. En ik heb een zwager die altijd bezig is met motoren uit elkaar halen. En handeltjes en dingetjes, weet je wel. En die zegt op een gegeven moment tegen mij, ik zou niet weten wat het geintje nou uiteindelijk nog heeft opgebracht. En dat is bij mij... Gefunden is fressen. 25 jaar lang heb ik in fabrieken gewerkt. Dus dan weet je wel hoe mensen zijn gewoon. Die hebben dus een vormentaal van. Je praat over belastingdingen en over ziektes. Mensen zijn helemaal geobsedeerd. Die willen zo graag praten over hun eigen ziektes, maar ook over ziektes van ooms, tantes of buurvrouwen van ooms en tantes. Het hebben van een ziekte is echt gespreksonderwerp nummer 1. En het is altijd wat de dokter zei of de dokter zegt, je bent een vechter. Zo zijn de mensen dan en denk ik, laat ik dat maar overschrijven. Ja, wat ja. Je wil met je muziek bij de mensen. Ja, het is wel liefdevol. Het is wel, ik hou wel van de mensen. Het is niet afzeiken of ironiseren. Ik beschrijf alleen het feit dat mensen er altijd over praten en over willen praten. En deze jongen die zegt, rot maar op, weet je wel. Ik wil niet weten wat de dokter dacht. Of wat je doet als het zo door blijft gaan. Dat is ook zoiets van, als we zo doorgaan, of als het zo doorgaat, dan doe ik dit en doe ik dat elke dag opnieuw. Hi. Je hebt een haat-liefde verhouding met onder de mensen zijn. Ja. Dat is niet iets artistiekers. Dat is gewoon...
wat iedereen wel kent. Alleen bij mij is het een voertuig om, om mijn werk te maken, om mijn liedjes te maken. Hey! Ik weet niet wat ik in jouw plaats zou doen. Of wat je zegt als iemand weg wil gaan. Ik heb geen mening over motocross, Hollywood, polo shirts of hoe de winkel loopt. Ik zeg hey, ik wil alleen maar zwemmen. Yippie-a-jé. Ik wil alleen maar zwemmen. Zwemmen in de zee. Stad staat in brand en ik hoor het alarm. Ik tel de echo's in het trappenhuis. Nou moet ik hier nog weg zien te komen.